Welkom bij Grasshoppers Academy in samenwerking met Incubis. Wij ondersteunen en coachen studenten en stagiairs van hogescholen en universiteiten bij het helpen van hun stages. Ja. En dit doen we door hen te helpen om de juiste match te vinden. We hebben onder de paraplu van Incubis Groep, waar dat wij ook onder horen, hebben wij verschillende technologieën en platformen die we gebruiken. In het webapplicatie, mobile, alles wat met data te maken heeft en architectuur en platformen kunnen wij studenten en stagiairs helpen om een juiste match te vinden. Om ze zo voor te bereiden op hun toekomst, zodat we niet alleen de studenten begeleiden tijdens hun stage, maar juist ook voor daarna. Dus voor in het werkveld, zodat ze de praktijkervaring op kunnen doen. Vandaag zijn we op ons kantoor in Breda. Daarnaast hebben wij nog inspirerende kantoren in Amsterdam en in Antwerpen, of vlakbij Antwerpen. Wij zien onze kantoren en onze samenwerking met collega's, studenten en bedrijven als een echte innovatiecampus, waarbij we samen innovatieve oplossingen bedenken, maar juist ook realiseren. Ja, vandaag zijn we in het kantoor in Breda, zoals Sanne aangaf. De verf is hier nog nat ondertussen. Er staan op sommige plaatsen nog geen deuren in zelfs. Maar daar wordt volop aan gewerkt om daar verbetering in te brengen. Dus zeker tegen het moment dat de stagiairs of eventueel de afstudeerders naar bij ons komen, zal het lokaal of het gebouw volledig af zijn. En kunnen we jullie verwelkomen uiteraard hier. Ambitieuze droom waarmaken, dat is waar we met Grasshoppers en Incubis voor staan. Wij zijn voornamelijk actief op de consultancymarkt, maar werken ook projectmatig. Dus wij doen projecten in-house of bij de klant. Ja. Dus we hebben bijvoorbeeld een klant die naar bij ons komt met de vraag voor bepaalde expertise. En dan kijken wij in huis of dat wij iemand voorhanden hebben die die klant kan verder helpen met hun expertise. Daarnaast hebben we ook een aantal projecten die hier lopen, waar dat we echt een klant van beginpunt tot eindpunt eigenlijk verder helpen met het maken van bijvoorbeeld een webapplicatie die we volledig opzetten voor hen. Wat betreft stagiairs zijn we vooral op zoek naar afstudeerstages, maar ook meewerkstages kunnen we ook mee verder helpen. Zo hebben we bijvoorbeeld ook al iemand die hier kwam voor een meewerkstage verder kunnen helpen door een andere partij, of een van de partijen bij ons in het netwerk, daarbij te laten helpen, zodat die persoon, ook, die stagiair, ook echt een stage heeft gevonden waar hij zijn zin kon doen, of waar dat hij kon doen waar dat hij in geïnteresseerd was. Ja, en wat we vooral belangrijk vinden is dat de studenten, stagiaires, werknemers, wie dan ook, echt bij ons passen. Dat we daar een klik mee hebben, dat de mensen betrokken zijn. Wij willen ook de mensen, studenten en stagiaires betrokken laten voelen. En dat vinden wij heel belangrijk. Daarnaast natuurlijk een stukje enthousiasme over een bepaalde technologie of specialisme. Dat helpt natuurlijk heel erg mee in het werken op kantoor en je stage te doen. Dus dat is wat wij erg belangrijk vinden. Bij Grasshoppers Academie bieden wij verschillende stages aan, met verschillende technologieën ook. Zo kunnen we eigenlijk bij elke, ook zeker voor de Hogeschool Zeeland, kunnen we voor elke richting eigenlijk hebben we wel een groepsbedrijf dat actief is op die markt. Dat gaat van software engineering, data science of business IT solutions. Voor al die drie richtingen die bij jullie op school worden gegeven, kunnen wij jullie verder helpen om de juiste stage terug te vinden. En heb je een goed idee zelf, wil je zelf een onderwerp aandragen, dan luisteren we ook graag naar jou en denken we met je mee om de juiste stage te bespoedigen. Ja, bij de meeste van onze stageprojecten gaan we echt door een volledig ontwikkelingstraject. Dat wil zeggen dat je als stagiair gaat starten echt met de analyse van het probleem, verder onderzoek ook gaat doen en dan uiteindelijk ook natuurlijk de ontwikkeling voor jouw rekening zal nemen en eventueel, als dat echt voor een klant is, bijvoorbeeld ook dit gaat voorstellen aan de klant zelf. Dus je komt bij alle stappen van een ontwikkelingstraject kom je hier mee in aanraking tijdens je stage. En uiteraard zorgen wij voor de juiste begeleiding. Er wordt een buddy toegewezen, oftewel een contactpersoon of een expert waarmee je kan schakelen. Dit kan je natuurlijk face-to-face doen, op wekelijkse basis.
maar ook online. We hebben verschillende platformen waar we gebruik van maken, waaronder Teams en Slack, zodat je makkelijk jouw collega kan bereiken. Onze groepsbedrijven zijn met heel veel verschillende technologieën aan de slag. Dat gaat van webapplicatie of mobile applicatieontwikkeling met verschillende tools, technologieën. Dat gaat van een Angular, React tot meer low-code, waar dat we met Mendix, Oracle Apex aan de slag gaan. Daarnaast zijn we ook actief binnen de architectuurwereld, dus waar dat we ook meer met DevOps te maken gaan krijgen. En ook met data engineering, data integration is ook een heel belangrijk luik binnen ons als bedrijf. Dus wij, voor al deze verschillende technologieën en platformen hebben we hier intern ook altijd stageplekken ter beschikking voor studenten. En wil je na je stage bij ons een junior rol vervullen, dan hebben we een heel mooi traject. Dat is het Grasshoppers traject. Zou je hier meer over willen weten en zou je meer willen weten over het doen van een stage bij ons, neem dan vooral contact op en wij vertellen je heel graag meer. Ik hoop je binnenkort te zien. Dankjewel.